De aanvoerder van Sparta Nijkerk, sportbal in hart en nieren met een peukie. Moet kunnen, Tim, hè, na afloop. Ja, dat moet wel kunnen, maar overigens toch een teleurstellend gevoel. Voetbal tot de 16 wel redelijk, maar je creëert gewoon helemaal niks. Je geeft zo'n knullige goal weg met een cornerbal. Ja, dat is al niet de eerste keer. Dat is al zo vaak gebeurd. En zo zonde, dan help je hem weer in de zadel. En dan loop je weer achter de feit aan en dan ga je weer te geforceerd voetballen. En dan ja, komen er gewoon een paar mensen een afspraakje niet na en dan, ja, dan lijkt het helemaal nergens op. Ik heb in het verslag gezegd, Sparta had moeite met het vroege druk zetten van Rijnsburg. Nou, ik vond het wel meevallen. Ik denk dat we de eerste helft voetballend een paar keer er goed uitkwamen. Maar wat ik al zeg, ja, tot het middenveld ging het goed en dan toen gebeurde er te weinig. En dan creëer je geen kans en dan kom je ook niet lekker in de wedstrijd. In de tweede helft werd het wat rechtgezet, hè, met een paar wissels, een paar aanvallende wissels. Toen ging het wel wat beter op het middenveld, maar ja, het stokte tot aan de 16. Hoe verklaar je dat? Ja, hoe verklaar je dat? Wissel het maar. Nou, we zitten nu ook in de kleedkamer echt verslagen van hoe kan dit gebeuren. Het ging ja, tot de 16 prima en daarna gebeurt er gewoon te weinig. En, ja, ook geen afstandsschoten van de tweede lijn, helemaal niks. Dan heeft Rijnburgse Boys het wel heel makkelijk tegen ons. Jullie zijn nu 7 wedstrijden onderweg. 7 wedstrijden waarin jullie complimenten krijgen over het voetbal, wat goed verzorgd is. Ik heb jullie nu 4 wedstrijden thuis gezien, 4 leuke wedstrijden. Alleen nog steeds geen overwinning. Loop je daar niet een beetje achter de feiten aan steeds? Het is allemaal heel leuk en aardig dat je leuk speelt en publiek een beetje vermaakt. Maar het gaat ons gewoon om de punten. We moeten punten pakken. En als het dan maar met lelijk voetbal en compact spelen en daar de punten mee pakken, dan dat mooie voetbal. Het is leuk voor het publiek, maar we hebben punt hard nodig. We hebben er nu nog maar 5 of 6. Ja, het schiet niet op zo. Af en toe een keer gelijk spelletje, dat schiet je niks meer op. We moeten gewoon een keertje winnen. En ja, daar moeten we met z'n allen echt keihard voor geknokken deze week. Heeft Sparta van dat soort spelers die dat kunnen? Ja, dat is een goede vraag. Dat vind ik moeilijk om te zeggen. Ja, ik kan niet voor andere mensen oordelen, maar als ik voor mezelf kijk, ik vind het heerlijk om met z'n allen de beuk erin te gooien. En zo publiek te laten zien van dat we echt er alles aan doen. Maar of iedereen dat in zich heeft, dat is een goede vraag. De komende weken worden belangrijk, hè? Blijven jullie onderin staan of gaan jullie aanhaken? Wat vind je dat wat Sparta de komende weken moet doen? Nou, ik denk dat wij niet verder moeten kijken. We moeten gewoon naar zaterdag kijken. Scheveningen uit. Het is weer gewoon een hele lastige wedstrijd. We kijken gewoon van wedstrijd te wedstrijd. En we moeten punten gaan aanpakken. En hoe we dat gaan doen maakt niet uit. Als we ze zo pakken. Kijk, Tim, bedankt voor de reactie.